Vandaag diende in Den Bosch het hoger beroep in de Zeeuws-Vlaamse zedenzaak. Er werd 15 jaar cel geëist tegen de moeder in de zaak. De verdachte kwam in een rolstoel binnen en daar bleef ze ook de hele dag in zitten. Ze sprak heel timide, liet af en toe een traantje en eigenlijk ziet zij zichzelf eerder ook als slachtoffer als dader. Ze zegt dat ze niet anders kon dan aan de wensen van haar ex-vriend voldoen. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland wil nucleair kenniscentrum worden. En 5 miljoen kilo oesters op weg naar de klant. Goedenavond. Een 47-jarige vrouw uit Terneuzen moet 15 jaar de gevangenis in als het aan het Openbaar Ministerie ligt. Voor het actief meewerken aan het jarenlang seksueel misbruik van haar 2 dochters door haar partner. De vrouw werd eerder veroordeeld tot 10 jaar gevangenisstraf door de rechtbank in Middelburg. Maar was het toen niet eens met de uitspraak en ging in hoger beroep. En vandaag verscheen ze voor het gerechtshof in Den Bosch. En bij dat gerechtshof in Den Bosch staat Mercy Kamermans. Ja, Mercy, 15 jaar geëist in hoger beroep. Dat is toch wel fors meer dan die 10 jaar die de vrouw kreeg opgelegd door de rechtbank in Middelburg. Ja, en dat heeft alles te maken met de gruwelijkheid van deze zaak. Het OM noemt het een zedenzaak van de buitencategorie. Gedurende 11 jaar zijn de 2 zusjes langdurig dus misbruikt en ook heel vaak door de partner van hun moeder. En die zagen ze ook echt zelf als vader. Het was hun stiefvader. En in plaats van haar kinderen te beschermen, werkte zij actief mee aan dat misbruik. Dat deed ze bijvoorbeeld door hem tips te geven om het misbruik makkelijker te maken met de kinderen. Door te helpen bij het drogeren van de meisjes. En ook mee te gaan naar parkings en parenclubs waar de meisjes ook werden misbruikt. Dus het OM vindt dat zij minstens zo schuldig is als de man die daadwerkelijk het misbruik uitvoerde. Ja, waren de slachtoffers vandaag ook aanwezig in Den Bosch bij de rechtbank? Of liever gezegd het gerechtshof? Ja, de 2 zusjes waren aanwezig en ook een vriendinnetje wat ook is misbruikt. Eigenlijk klonk in hun spreekrecht vooral boosheid door. Ze vinden eigenlijk dat de verdachte de titel moeder niet verdient. Ze noemden haar een monster. En eerder sprak ik met Ramona, een van de vriendinnetjes van de zusjes die ook is misbruikt, om te praten over deze zaak. Vroeger was ik bevriend met de oudste dochter van de vrouwelijke verdachte. We zaten eerst samen op school en door school werden we bevriend. En dan kwam ik vaak over de vloer. En dan later gingen we een weekendje rond de kerst naar Centerparks met de oudste dochter en dan de 2 verdachtes. En daar is eigenlijk alles ook plaatsgevonden. Je kwam thuis en heb je iets aan je ouders verteld? Nee, ik heb zelf niks verteld, maar mijn ouders zagen dat er dingen in mijn gedrag veranderen waardoor ze vraagtekens kregen. Ik zonderde me af, ik wilde niet uit de auto komen, ik vermeed sociale contacten en ik was heel terughoudend van mannen in het openbaar. En toen is het er langzamerhand een beetje uitgekomen? Ja. Ben je toen ook naar de politie gegaan? Ik ben toen inderdaad naar de ziekenhuisonderzoeken op advies van hun naar de politie gegaan om een melding te maken. Maar die melding, zo'n 10 jaar geleden, leidt niet tot verder onderzoek. Pas in 2019, als Ramona officieel aangifte doet, komt de zaak aan het rollen. Verdachte Tanja en Pascal worden opgepakt en in 2021 veroordeeld. Maar door het hoge beroep, dat 2,5 jaar op zich laat wachten, kan Ramona de zaak nog niet afsluiten. Ik vind het aan de ene kant wel schandalig dat slachtoffers zo lang moeten wachten op iets wat die daders hebben aangericht, dat het zo lang moet duren. Dat je nog steeds met die schade zo lang moet blijven lopen. Kun je beschrijven wat alles wat er is gebeurd met jou heeft gedaan? Ja, de gevolgen van wat ze me aan hebben gedaan is best groot. Want ik zit nog dagelijks, ook al zit ik in therapie, met zelfmoordneigingen. Ik ben ook heel bang in sociale contacten. Ik durf eigenlijk nog steeds in dagelijks bijna niets. Maar je moet helaas. Ja, Mercy, een heel heftig verhaal van Ramona. Wat dapper dat ze dit zo wil delen. Maar nou is er natuurlijk, of liever gezegd, was er natuurlijk ook nog die 50-jarige andere verdachte. Die man uit Aardenburg is veroordeeld in Middelburg tot 8 jaar cel en tbs. Maar hij is inmiddels overleden. Ja, hij heeft in augustus een einde aan zijn leven gemaakt, terwijl hij in de gevangenis van Dordrecht verbleef. Hij was eigenlijk ook in hoger beroep gegaan, maar ja, dat gaat natuurlijk niet door. Wat betreft de vrouwelijke verdachte,
Ja, het gerechtshof neemt wat langer de tijd om uitspraak te doen. Dat volgt op 31 januari en dat heeft ermee te maken dat het om een hele omvangrijke zaak gaat. Mercy Kamermans, dankjewel. Het is druk in de Zeeuwse ziekenhuizen en dat komt omdat het seizoen is voor winterziektes. Op de afdelingen liggen patiënten met corona, griep en andere luchtwegaandoeningen. Zorgzaam meldt dat het de laatste weken extra druk is met baby's met luchtwegproblemen op de gezinsafdeling. Ook het ADRZ in Goes merkt dat het druk is. Op de kinderafdeling liggen verschillende kindjes met het RS-virus. Beide ziekenhuizen zeggen dat het toch ook wel past bij deze tijd van het jaar. In een brief aan de Tweede Kamer schrijft minister Piet Adema van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit dat de tongvangst volgend jaar met 60% moet worden verminderd. De minister schrijft dat de beperking nodig is. Het is een Europese maatregel. Dat is nodig voor het behoud van de tong in de Noordzee op advies van wetenschappers van het Internationale Instituut ICES. Volgens woordvoerder Kees van Beveren van de Zeeuwse visserijsector is de beslissing zeer nadelig voor de 9 tongvissers die Zeeland nu nog telt. Met de lancering van een NL Alert-app kunnen nu ook mensen die dicht bij de grens wonen altijd een NL Alert op hun mobiele telefoon krijgen bij een noodsituatie. Dat liep in het verleden wel eens mis, omdat mensen dicht bij de grens met hun mobiele telefoon automatisch waren overgeschakeld op een Belgisch netwerk en daardoor geen melding kregen. Door de app te gebruiken wordt dat probleem omzeild. Een NL Alert gaat uit in een noodsituatie, bijvoorbeeld als het gaat om schadelijke stoffen die vrijkomen of bijvoorbeeld een geval van ontvoering. 2 keer per jaar, op de eerste maandag van juni en december, wordt een testbericht verstuurd. Zeeland moet een nucleair kenniscentrum worden. Dat willen de provincie en ook meerdere onderwijsinstellingen. De overheid heeft 65 miljoen euro beschikbaar gesteld om het nucleair onderwijs te verbeteren. Ja, en daar wil Zeeland graag van profiteren. Dit zijn beelden van de bouw van de Engelse kerncentrale Hinkley Point C. Deze wordt gebouwd in het zuidwesten van Engeland. Wellicht komen in de toekomst 2 vergelijkbare centrales in Zeeland te staan. En om te zorgen dat er hier genoeg personeel voor is met de juiste opleiding, heeft de overheid 65 miljoen euro beschikbaar gesteld, waar het Zeeuwse onderwijs graag aanspraak op wil maken. Als Zeeland het stopcontact van Nederland wordt, dan moeten we daar ook een kennishub naast zetten. En dat geldt voor alle aspecten van de energietransitie. Of het nou gaat over wind of waterstof, waar we nu heel erg mee bezig zijn. En als nucleair echt groot wordt in het Zeeuwse, dan is dat natuurlijk zeker een kans ook voor ons. Een kans dus, want Zeeland wil graag het kenniscentrum voor kernenergie worden. Wat niet wil zeggen dat de HZ er niet al mee bezig is. Toen bleek dat de kerncentrale in Borselen open ging blijven, hebben we meteen onze oude minor nucleair zijn we weer aan het afstoffen. Dus bijvoorbeeld studenten die nu engineering gaan doen, die kunnen straks een minor nucleair kiezen. Vlakbij de in aanbouw zijnde kerncentrale in Engeland is het National College for Nuclear gebouwd. De opleiding heeft ongeveer 300 studenten van mbo-niveau tot universitair. De opleiding is grotendeels betaald door het bedrijf achter de kerncentrale, EDF, als onderdeel van het compensatieplan. Dit is het praktijklokaal van de nucleaire opleiding hier in Somerset in Engeland. Vandaar dat je beveiliging op moet. Deze school is een aantal jaar geleden gestart vanwege de bouw van de nieuwe kerncentrale Hinkley Point C. We work very closely predicting what job roles are coming around the corner, what types of skills are needed, but also identifying any sort of emergency action where there's a shortfall in a particular trade or skill. De nucleaire opleiding werkt nauw samen met de kerncentrale van Hinkley Point C. De leerlingen die hier studeren, die krijgen later gegarandeerd een baan in de kerncentrale. De school snapt dan ook dat Zeeland graag een nucleaire opleiding zou willen. I would be as positive about that in Zeeland as I am here, because we need a place where a specialist training centre enables industry and education to work closely to develop people with the right skill set to do the job. And I think this is a formula that we would see works all over the world. Het besluit over de opleiding wordt pas genomen als zeker is dat de nieuwe kerncentrales in Zeeland gebouwd gaan worden. Dat wordt waarschijnlijk eind 2024 besloten. Gekkenhuis, zo is de maand december het beste omschrijven voor de Zeeuwse oesterhandelaren.
Een groot deel van de omzet moet in deze maand verdiend worden en de vraag naar Zeeuwse oesters die komt vanuit heel Europa. Stampvolle oesterputten zijn deze maand een veel voorkomend beeld in Ierseke. Het eind van het jaar betekent topdrukte in de oestersector. De laatste weken zijn al wel lekker druk, vooral op het water natuurlijk, om te vissen. En de oesterputten te vullen, sorteren, klaarzetten. En over eind van deze week gaan we echt de drukte qua inpak in. Ongeveer 25% van de omzet is in die laatste 2 weken. Je bent natuurlijk wel aan het toewerken, want we zijn al vanaf eind oktober al bijna aan het oogsten richting kerst. Dus het is wel een hele belangrijke maand. Jaarlijks wordt er in Zeeland ongeveer 20 miljoen kilo oesters gekweekt. Ruim 5 miljoen daarvan vinden in december hun weg naar de supermarkten en restaurants. Heel veel naar Nederland en België. Dat is toch ook nog steeds de belangrijkste markt voor denk ik veel bedrijven hier in Ierseke. Maar ook Duitsland, andere landen in Europa. Een beetje naar Azië. Dus verschillende landen. De Zeeuwse oester doet het dus goed in het buitenland. Maar ook binnenlandse handelaren weten Ierseke steeds beter te vinden. Je ziet ook wel dat er steeds meer groothandels, supermarkten, andere bedrijven richting Ierseke komen om hun oesters te kopen. Voornamelijk Zeeuwse oesters, maar ook dan weer wel buitenlandse oesters via de bedrijven in Ierseke. Deze dag in Zeeland begon bewolkt met een enkele regenbui. 's Middags klaarde het toch ietsje op en werd het op veel plaatsen toch nog 10 graden. Morgen en de dagen erna zien we toch minder opklaringen en meer regen en het wordt ook iets kouder. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.